Als we dat zo horen, meneer Noordzee, kunnen we stellen dat er een tekort is aan artsen in Suriname? Of zeggen we dat de Surinaamse artsen niet bereid zijn om in het binnenland te werken? Laten we aangeven dat we onze artsen zeer waarderen voor het werk dat ze doen. Maar alle analyses op het ministerie hebben namelijk uitgewezen dat er een tekort is aan algemene artsen, zowel specialisten. En de analyse die toen de tijd gemaakt is, spraken over 250 algemene artsen, een tekort, en van 100 specialisten. U moet begrijpen dat er daardoor artsen gaan en artsen komen, vergrijzing vindt plaats. Anderen studeren af, maar blijven niet in het land. Maar al met al, als we een analyse maken van het geheel, dan moet u begrijpen, als we praten over het hebben van gezondheidsvoorziening, als u in huwelijkszorg in Saramaka woont, of op Allianz in Kommerwijnen, of op Pikinsarong, of Pierre Condre Redoti, of Wanhati, of Ofiaulo, of Asidon Hoppo, of in Drietabetje, dan begrijp je dat het heel moeilijk is. Het is namelijk zo dat vanaf eigenlijk na onze internationale airportstanderij zijn er geen artsen meer. En dat gedeelte is 90% van het woongebied van Suriname, waar er heel wat mensen wonen. Dus zij hebben het ook nodig dat de gezondheidssector, de gezondheid naar hun toe gaat. En de regering, de overheid, heeft aangegeven dat zij gelijkwaardige dienstverlening wil hebben voor alle Surinamers. En daartoe is het mes nu ingezet om dat te kunnen doen. Ja, maar we hebben de medische zending, we hebben de RGD, toch in de verschillende gebieden. Ja, maar toch zijn er niet genoeg artsen. Dat is het punt. De medische zending op dit moment, het achterland is geheel van de medische zending. En daar hebben ze geen of heel weinig artsen om de voorziening te doen. Daarom is er uitgezet waar de artsen allemaal naartoe gaan. Ik heb daar net een paar gebieden genoemd. En dat zijn allemaal de kustvlakte en een deel van het diepe binnenland. Om aan te geven hoe belangrijk het is om die artsen daar te hebben. Ja, ik hoor de mensen van de regionale gezondheid die zeggen van luister nou, maar door de komst van de Cubaanse artsen hebben we eigenlijk meer werk. Want we hebben te maken met een taalbarrière. Die cliënt die gaat naar de Cubaanse arts, die begrijpt het niet zo goed. En die Surinamer gaat weer voor analyse naar die Surinaamse arts. Dus in principe zeggen de Surinaamse artsen nu van luister nou, we krijgen meer werk op onze schouders. Laten we me haasten om het volgende te zeggen. Ik ben op 23 april teruggegaan naar het ministerie. En dit project is mij weer aangeboden. We hebben niks aan het toeval overgelaten. Na een gedegen voorbereiding van een preselectie van alle CV's hier in Suriname, is een team van 3 deskundigen naar Cuba afgevaardigd. En die hebben daar uit een groep van 70 artsen de volledige selectie van deze 50 artsen gedaan. Deze 50 artsen hebben ervaring, nationaal, internationaal, hebben in meerdere landen, zowel in Afrika als in Zuid-Amerika, gediend. Onze arrivering hier op dinsdag in de ochtend is gepaard gegaan met heel veel ondersteuning van verschillende mensen. En nu is het moment, nadat het curriculum is geschreven, zal nu aanvangen het officieel gedeelte, namelijk de inburgering in de talen, Nederlands en Sranantongo. En dat zullen ze gedurende 4 maanden volgen, als ook onze cultuur en matching van de systemen. Het is ontzettend belangrijk om te weten wanneer verwijs je naar Derma, wanneer moet je naar SCH en al de zaken zijn we bezig uit te zetten. Dus deze 4 maanden is gewoon een inburgering. We zullen ze niet gewoon loslaten. De ervaring leert dat de taal inderdaad belangrijk is en daarom hebben we ook daarin gespeeld. Een ander aspect dat uw aandacht heeft opgeëist, en dan gebruik ik dat bewust, is het probleem rond de veerverbinding tussen Guyana en ons land. We weten allemaal dat de Kanawaima in principe uit vaart is gehaald. Zegt u dat hier sprake is van een financieringsprobleem of is er sprake van een managementprobleem? Nou kijk, het is natuurlijk hoe je het bekijkt. In eerste instantie ben ik niet direct gaan zoeken naar wie de schuldige is. Voor mij was van belang als minister om ervoor te zorgen dat er direct een oplossing zou moeten komen. Om exact te zijn, 27 mei is aan mij gemeld dus dat de ferry, Kanawaima ferry zoals we dat kennen, niet operationeel meer was.
Dat vanwege het feit dat de enige machine die nog operationeel was, ook was uitgevallen. Direct hebben we daar aandacht aan besteed. We hebben natuurlijk gezorgd voor een noodzakelijke papierwerk. We hebben dus de minister van Guyana van Transport daaromtrent geschreven, netjes geschreven. En via het ministerie van Buitenlandse Zaken natuurlijk onze noodverbaal gestuurd. Van luister, zo lang zo breed en daar moet u inkomen, daar gaan wij inkomen. Vanwege diverse omstandigheden, misschien drukte, is het hem niet gelukt om te reageren. Daarna is er dus telefonisch onderhoud geweest, waarbij we dus de afspraak hebben gemaakt met elkaar dat we bij elkaar zouden komen in Nikeri op een zondag. Ja. Dat is heeft helaas ook niet plaatsgevonden. Heel kort voor die meeting heeft hij helaas moeten afzeggen, ook vanwege diverse omstandigheden. Wij zijn niet gaan wachten. Wat we hebben gedaan is direct een noodoplossing gezocht. En dat is vervolgens om dus die Kanawaima ferry middels een grotere duwboot nog operationeel te krijgen. Er zijn testen gedraaid en we hebben gemerkt dat het werkt. Dus wij hebben natuurlijk weer een schrijver gestuurd van luister. We komen natuurlijk nog elkaar, ik begrijp uw drukte, maar gelet op de noodzaak, het spoedeisend karakter, dan vragen wij u om de nodige toestemming te verlenen aan die terminal manager om dus te kunnen starten. Dat er dus een oplossing is gevonden, een tussentijdse oplossing is één, maar u weigert dus nog antwoord te geven op de vraag of het een management- of een financieringsprobleem is geweest. Nou, niet geweigerd. Misschien heb ik het op een andere manier verwoord. Dat natuurlijk dit zich hiervoor gedaan. Ik denk dat het logisch is dat het ook ligt natuurlijk aan besluiten die niet op tijd zijn genomen. Zaken die al natuurlijk geëntameerd waren, duidelijk waren. Ja. Daar moet je besluiten over gaan nemen. En die besluiten moet je op tijd nemen. Rekening houdende natuurlijk dat die ferry de core business vormt van die organisatie. Juist. Kanawaima is een organisatie die zelfstandig opereert zonder subsidie van de overheid. Dus je moet verdienen. En hoe verdien je? Door die ferry operationeel te houden. Dat wil zeggen, je moet op tijd de onderhoudsbeurten kunnen geven. Wanneer er iets is, moet je daar voorzieningen getroffen hebben, nagedacht hebben, in je manuals hebben opgenomen om het op tijd door te voeren. En dat bedrijf zou dus zelfvoorzienend moeten zijn om te zorgen voor een structurele oplossing. Met andere woorden, een soortgelijk probleem dat een motor defect raakt, dat dus die organisatie of het bedrijf, Kanawaima Ferry Services, in staat zal zijn om zonder tussenkomst van de minister het probleem wel zelf aan te pakken. Dat is zo. Maar we moeten niet vergeten dat er een agreement is, dat er is een overeenkomst tussen Suriname en Guyana, waarbij dus is vastgelegd dat beide landen, beide bedrijven, ook dus Kanawaima Ferry Services in Guyana, met 50% van dus de kosten die gemaakt zullen worden, gaat moeten inkomen. Nu is de vraag natuurlijk, ga je als land blijven wachten? Want vanwege omstandigheden hebben ze nog niet gereageerd. Ik zeg van nee. We kunnen alsnog met elkaar in conclave treden. We zijn 2 buurlanden. Ja. En we hebben een hele goede samenwerking met elkaar op regeringsniveau. Maar ook de burgers van beide landen zijn met elkaar heel goed bezig. Ja. Wat onderneming betreft en andere zaken. Dus ik heb dan voor mezelf toen het besluit genomen van luister, we gaan niet meer wachten. Wanneer ze zo ver zijn, dan zullen ze natuurlijk samen met ons aan tafel zitten. Maar wij zorgen ervoor dat we als land die ferry operationeel moeten stellen. Want het gaat ook om onze ondernemers, maar ook om onze burgers, die de dupe ervan worden, omdat ze dus hun zaken met onze buurland Guyana niet kunnen volvoeren of niet op tijd kunnen doen. Dus dat was de drijfveer die mij ertoe heeft gedreven natuurlijk. Los van andere redenen natuurlijk. Je moet gewoon besluiten nemen. Je bent als land verantwoordelijk, je bent als minister verantwoordelijk voor continuering. Absoluut. En het voortbestaan van dit bedrijf ligt in principe wat die ferry betreft. Heb je die ferry niet, dan is je operatie helemaal stil. Ja. En Kanawaima die bestaat al 10 aantal jaren, niet vanaf vandaag. Dus wat we nu gaan doen, en we zijn al begonnen ermee, is om te zorgen dat we een noodoplossing hebben. Dat hebben we al, dat moeten we doorvoeren zodra er toestemming is verleend. Maar dat we reeds gestart zijn met de integrale aanpak. En waar houdt dat in?
Die Kanawaima ferry gaat zwaar gerepareerd moeten worden. Zwaar in die zin dat alles wat daaraan speelt, dat natuurlijk nu op dit moment die ferry heeft gemaakt niet operationeel te zijn, ga je moeten wegmaken. Grondig dus. Grondig. Ja. Ook last- en constructiewerken enzovoort. We weten natuurlijk dat natuurlijk in Suriname ook een probleem kan zijn. Dan moet je dat op tijd kunnen inplannen. Alles staat en valt met een goede planning natuurlijk. En een goede voorbereiding, maar zeker ook juiste besluiten op de juiste momenten kunnen nemen. Ja. En niet wachten totdat natuurlijk zaken niet operationeel meer zijn.